Het heeft de voorbije 24 uur flink geregend. Er viel in Limburg op sommige plaatsen tot 50 liter water per vierkante meter. Met als gevolg dat 5 Limburgse rivieren buiten hun oevers dreigen te treden. Het ergst is de toestand in Spalbeek bij Hasselt, waar de Demer het alarmpeil bereikt heeft en dreigt buiten de oevers te treden. Het water staat tot aan de bruggen. Ja, ik ben nu een dijkinspectie aan het doen omdat het water hier tamelijk hoog staat. En we hebben momenteel een alarmpeil. Naast de Demer in Hasselt hebben een aantal rivieren en beken de waakstand bereikt. Dat geldt voor de Gete in Halen, de Mangelbeek in Lummen, de Grote Laak in Tessenderlo en de Dommel in Neerpelt. Een waakstand betekent dat de waterlopen gezwollen staan en buiten hun oevers treden, maar dat er geen huizen bedreigd worden. Globaal genomen is de toestand bij ons minder erg. Limburg is de enige provincie in Vlaanderen waar in de vooravond geen zware wateroverlast was op de grote wegen.